Tijdens de zomermaanden is het normaal gesproken volle bak bij Dierenpension op de Smachterheide. Maar vanwege de coronacrisis blijven honden en katten weg en de ruimte is nagenoeg leeg. Ja, de laatste maanden heeft ons flink aangegrepen. De pension is tot 0 gedaald en waar we het ook grotendeels van moeten hebben eigenlijk. Mensen gaan niet op vakantie, dus dan grijpt het ons ook aan. En het asiel, ja, de mensen waren binnen, dus vinden we minder. Ja, het asiel, de zwerfdieren is ook heel ver gezakt tot 20%. Ja, want hoeveel dieren zijn hier normaal bijvoorbeeld in het pension? In pension, ja, in de pieken, als de kinderen op vakantie zijn, dan hebben we er 120 zitten. En nu zitten er 2 of 3. En de zwerfdieren hebben we altijd tussen de 50 en de 100 katten zitten. En er zitten er nou een stuk of 8 en 2 of 3 honden. Ja, en die asieldaling, hoe kan dat? Kopen mensen massaal honden en katten op dit moment? Ja, als er iets gevonden wordt en ze komen op social media, dan is het vrij snel dat de mensen reageren en dat ze hem willen hebben. Dan houden we natuurlijk wel een gedegen intakegesprek op. En dan zeggen we ook wel eens nee, maar in de regel gaan ze er wel heel snel weg, ja. Ja, want mensen moeten er natuurlijk goed over nadenken voordat ze een hond of een kat nemen. Zeker, ja, want het is geen pakje suiker. Ja, en ook de dierenambulance zit hier. Hè? Hoe gaat dat op dit moment? Nou is het iets aan de aantrekken. Mensen zijn meer buiten, ze leven wel iets meer. Dus vinden ze ook iets meer. Dat gaat iets beter. Maar het is beduidend minder dan andere jaren. Echt veel minder, ja. Ja, en gewoon veel minder iedere keer. Hè? Hou je geen eeuwigheid vol dit? Nee, zeker niet. Ik hoop wel dat het een keer aantrekt. Want het pension moet eigenlijk het bedrijf overeind houden. En dat is nou tot 0 gedaald. Dus het is wel een flinke impact, ja. Ja, en ook in een vervelende tijd natuurlijk. Want ja, volgend jaar bestaan jullie 25 jaar. Ja, dat klopt, ja. Volgend jaar wouden we eigenlijk toch wel een grote open dag houden. Maar dat weet ik nog niet of dat gaat gebeuren.